Hallo, waarmee kan ik je helpen? Nee. Het is waar kan ik je mee helpen? Of waarmee kan ik jou helpen? Ik kom uit de VS. En waar kom jij uit? Nee. Het is waar kom jij vandaan? Hey, waar ga je naar? Nee, helaas. Het is waar ga jij naartoe? Of waar ga jij heen? Hallo allemaal, Dutchies to be. Vandaag ga ik het over iets hebben waar velen van jullie al naar hebben gevraagd. Namelijk over de woordjes mee, vandaan en naartoe of heen. Want misschien is je al opgevallen dat vaak de prepositie met verandert in mee. Uit of van verandert soms in vandaan. En naar kan soms veranderen in naartoe of heen. Nou, wanneer is dat nou precies? We zagen net in de intro dat dat in elk geval is in vraagzinnen die beginnen met waar. Deze vraagzinnen veranderen dus deze preposities bijna altijd in deze bijwoorden. Maar er zijn ook nog andere situaties waarin deze preposities vaak in deze bijwoorden veranderen. Dus daar gaan we vandaag ook naar kijken. En deze video hoort ook bij les 12 van de Dutch for Higher Intermediate course. Want als je B1 niveau wilt behalen in het Nederlands, dan is het heel belangrijk dat je weet wanneer je dus deze woordjes gebruikt in plaats van deze. Dus als je meer wilt oefenen na het kijken van deze video, ga dan naar mijn beschrijving. Daar staat de link naar mijn online school. En daar kun je dus de cursus vinden en kijken naar het curriculum. En als het bij je past, dan kun je je dus ook aanmelden voor de Dutch for Higher Intermediate course. En nog veel meer Nederlands met mij leren. Wanneer veranderen dus deze preposities in deze bijwoorden? Nou, net zagen we al de vraagzinnen met waar, zoals waarmee kan ik je helpen of waar kan ik je mee helpen. Onderliggend is het hier met wat kan ik je helpen of waar kom jij vandaan. Onderliggend is het hier waar kom jij uit of waar kom jij van. Ja, alleen zeggen we dat niet. Of waar ga je naartoe of waar ga je heen? Onderliggend is het hier waar ga jij naar? Alleen zeggen we dat dus niet. Nou, een andere situatie waarin deze preposities veranderen in deze bijwoorden is als er in de zin staat. Ja, het hele leuke beruchte woordje er. En we gaan zo naar veel meer voorbeelden kijken. En de derde mogelijkheid is dat het een relatieve bijzin is. Een betrekkelijke bijzin die ook ingeleid wordt door het woordje waar. Dat zijn dus de mogelijkheden. We gaan zo per woordje kijken naar heel veel voorbeelden, want dit is heel abstract. Maar ik wil jullie alvast zeggen dat als je nog niet goed weet wanneer je überhaupt er gebruikt, of wat precies een betrekkelijke bijzin is, dan is het misschien beter om eerst een van deze video's te kijken en daarna deze video. Of in elk geval deze video en ook een van die andere te kijken als je nog niet heel erg goed die onderwerpen beheerst. Ja, dan gaan we nu per prepositie en bijwoord kijken naar de voorbeelden voor de 3 situaties waarin ze hierin veranderen. We beginnen met, die verandert in mee. Ik kan een zin maken met gewoon met, bijvoorbeeld ik schrijf met een marker. Ja, als ik met deze marker schrijf, dan zeg ik schrijf met een marker. Als ik dan wil vragen met wat jij schrijft, dan kan ik vragen met wat schrijf jij? Het zou kunnen, maar eigenlijk zeggen niet veel Nederlanders dat. Dan verandert met wat in waarmee. Ja, dus
ik schrijf met een marker en waarmee schrijf jij? Of waar schrijf jij mee? Dus dat is ook interessant als we in het Nederlands vragen stellen waarin je vraagt wat, dan verandert wat vaak in waar als er een prepositie in de zin staat. Dat is ook met andere preposities. Bijvoorbeeld, ik gebruik deze marker voor mijn whiteboard. Of ik schrijf met deze marker op mijn whiteboard. En als ik dan een vraag wil maken, zoals op wat schrijf je met jouw marker, dan wordt het waarop schrijf je met jouw marker. Of voor wat gebruik je jouw marker, wordt waarvoor gebruik je jouw marker. Dus dit is eigenlijk weer een beetje een zijspoor. In elk geval wordt wat vaak waar als je een vraagzin maakt. Niet altijd, maar wel als er een prepositie in de zin staat, zoals met of op of voor of iets anders. Dus wat verandert in waar door de prepositie met. En met verandert in mee door het woordje waar. Extra ingewikkeld. 2 veranderingen. Dat heeft misschien even tijd nodig om te bezinken. Dat was dus met waar. De tweede mogelijkheid is dat je er in de zin krijgt. Dus laten we weer gewoon zeggen, ik schrijf met een marker. En een marker kun je vervangen door er, door te zeggen, ik schrijf er mee. Dit is ook weer een vraag van waarom gebruiken we niet een voornaamwoord zoals hem of het hier? Waarom zeggen we niet ik schrijf met hem of ik schrijf met het? Ja, als je dat wilt weten, dan moet je eigenlijk eerst mijn video kijken over er, over de verwijzende functie van er. Want eigenlijk in het kort, als je een prepositie hebt in een zin, zoals hier met, dan gebruiken we geen voornaamwoorden om te verwijzen naar iets, om een ding te vervangen. Hier de marker. Dan gebruiken we niet hem of het of ze. Maar door de prepositie moeten we er gebruiken hier. Ja, dat is dan verplicht. En door er verandert met weer in mee. En dan de derde optie. We maken een betrekkelijke bijzin. Nou, bijvoorbeeld, ik schrijf met een marker en de marker is zwart. Nou, deze 2 zinnen kunnen we samenvoegen door een betrekkelijke bijzin te maken. Bijvoorbeeld van, ik schrijf met een marker. En dat wordt dan, de marker waarmee ik schrijf is zwart. Dus dit zinnetje, waarmee ik schrijf, dit is een betrekkelijke bijzin. En die geeft extra informatie over de marker. En niet alle betrekkelijke bijzinnen beginnen met waar. Heel veel beginnen ook met die of dat. Nou, we beginnen deze met waar door de prepositie met. Daardoor krijgen we dus waar. En door waar verandert met in mee. Je hoofd explodeert waarschijnlijk nu op dit moment. Maar dit is dus het derde voorbeeld waarin met in mee verandert. Met verandert heel vaak in mee, omdat we heel veel werkwoorden hebben die de prepositie met bij zich hebben. En we maken ook vaak vraagzinnen met waar, of we gebruiken vaak zinnen met er, of we maken relatieve bijzinnen. Ja, dus dit gebeurt heel vaak, dat met verandert in mee. En er staan dus veel meer voorbeelden en je kan hier veel meer mee oefenen in de Dutch for Higher Intermediate course. Dan gaan we nu naar de tweede, namelijk uit of van, die veranderen in vandaan. Nou, dat komt veel minder vaak voor. We gebruiken heel vaak uit of van in zinnen. Maar eigenlijk alleen als je ze gebruikt in een zin waarbij je verwijst naar een locatie, dan kan het veranderen in vandaan. Dus niet als je zegt mijn telefoon staat uit, dan is het ook geen prepositie trouwens. Of deze marker is van mij, dan is het een bezit van. Nee, alleen als we echt verwijzen naar een locatie. Dus we gaan kijken naar wat voorbeelden. De eerste is weer met waar. Bijvoorbeeld de hele bekende, ik kom uit Nederland. Dat is een locatie. Maar als ik dat aan jou vraag, dan wordt het waar kom jij vandaan?
Hiermee kan ik vragen uit welk land jij komt, maar ook van welke plek jij net komt. Bijvoorbeeld, je komt net thuis en ik vraag, hey, waar kom je vandaan? Dus waar ben je net geweest? Ben je op school geweest, op je werk, bij de supermarkt, bij een vriendin? Ja, dus dat is dan eigenlijk bij. Of kom je net van de supermarkt? Zoiets. Dus dat is ook een locatie. Dus het gaat niet alleen over een land, maar ook, het kan ook een andere locatie zijn. De tweede mogelijkheid is met er. En dan verwijst er ook naar een locatie. En in dat geval kan het ook daar of hier zijn in de zinnen. Bijvoorbeeld, kom je net van de supermarkt? Kom je daar net vandaan? Dus daar verwijst nu naar de supermarkt of het vervangt de supermarkt. Ja, ik kom er net vandaan. Of ja, ik kom daar net vandaan. Dus door er en daar hebben we hier ook vandaan. En niet uit of van. Dus niet, ja, daar kom ik net van. Of daar kom ik net uit. Nee, dat kan dus niet. En in de relatieve bijzin verandert het ook in vandaan. Bijvoorbeeld, ik kom uit Nederland. En Nederland ligt in Europa. Nou, dan kunnen we daar een betrekkelijke bijzin van maken. Het land waar ik vandaan kom, ligt in Europa. Dus niet het land waar ik uitkom. Of het land waar ik van kom. Nee, het land waar ik vandaan kom ligt in Europa. Nou, de laatste is naar. Die verandert in naartoe of in heen. Dat kan allebei. Het maakt niet uit. Er is geen verschil. Maar we gebruiken het alleen als er sprake is van een richting plus een verplaatsing. Je kan naar namelijk ook gebruiken voor alleen een richting. Zoals kijken naar, bijvoorbeeld. Maar dan is er geen verplaatsing. Dus dan verandert het niet in naartoe of in heen. Maar wel als je zegt lopen naar of gaan naar, bijvoorbeeld, dan is er ook een verplaatsing. Dus laten we nogmaals kijken naar de 3 mogelijkheden. Ik ga morgen naar Malta. Dat is echt waar. Ik ga naar mijn zusje, die woont daar op Malta. Dus ik ga morgen naar Malta. En waar ga jij morgen naartoe? Of waar ga jij morgen heen? Dan weer met er of hier of daar. Want die kunnen weer refereren ook aan de richting naar iets. Hoe ga je naar Malta? Hoe ga je daar naartoe? Dan vervangen we Malta door daar. Of hoe ga je er naartoe? Of hoe ga je erheen of daarheen? Of als je vraagt, hoe ga jij vanavond naar mij? Of hoe kom je vanavond bij mij? Dan kun je ook hier gebruiken. Hoe kom je vanavond hierheen? Of hoe kom je vanavond hier naartoe? En je ziet ook dat we het allemaal aan elkaar schrijven trouwens. Er naartoe, daar naartoe, erheen, daarheen, hierheen. Het ziet er misschien raar uit in het begin, maar je schrijft ze aan elkaar. En als laatste weer de relatieve bijzin. Ik ga naar Malta en Malta is een klein eiland. Het land waar ik naartoe ga is een klein eiland. Of het land waar ik heen ga is een eiland. Nou, en ik zei dus al, als je naar gebruikt zonder de verplaatsing, zoals kijken naar, dan gebruik je niet naartoe of heen. Dus als ik zeg, ik kijk naar een schilderij en ik vraag, waar kijk jij naar? Dan is dat goed. Dan vraag ik niet, waar kijk jij naartoe? Of ook niet, ik kijk al een uur naar het schilderij. Ik kijk er al een uur naartoe. Of zo. Nee, dat kan ook niet. Dus onthoud, naar verandert niet altijd in naartoe en heen. Alleen als het gaat over een richting plus verplaatsing. Ja, en tot slot gebruiken we naartoe en heen ook vaak in combinatie met ergens, nergens en overal. Bijvoorbeeld, ga je straks ergens naartoe of ergens heen? Nee, wij gaan nergens naartoe. Of wij gaan nergens heen. Ja, en tot slot als allerlaatst heel kort de woordjes waar en er of hier of daar. Die plak je vaak aan de bijwoorden. Mee, vandaan, heen, naartoe.
als er niet andere zinsdelen staan. Je zag dus dat ze soms aan elkaar waren, soms los van elkaar. Nou, hoe dat precies werkt, dat wil ik nu niet verder uitleggen. Dat kost te veel tijd. Maar dat kun je wel per onderwerp vinden. Dus als je kijkt naar mijn video over er, dan leg ik uit wanneer er vastgeplakt wordt aan een prepositie of aan een bijwoord. Of als je kijkt naar de video over relatieve bijzinnen, dan leg ik dat daarin ook uit. Ja, tot slot gebruiken we ook vaak het woordje heen op heel ander soort manieren. En ook het woordje toe kan op zichzelf gebruikt worden. Ik dacht eerst, laat ik dat ook in deze video bespreken, maar dat wordt echt te veel. Dus weet dat ik daar wel heel veel voorbeelden van heb opgenomen, ook in mijn Dutch for Higher Intermediate course. En in de toekomst wil ik een korte video maken over heen en een korte video over toe. Maar dat zal nog wel even duren. Maar als je nu dus meer wilt leren en je bent aangemeld voor de cursus, weet dan dat je daar wel alvast meer over deze woordjes kunt leren. Want ik ga het nu afsluiten hier. Maar ik heb natuurlijk zoals altijd wel een beetje huiswerk. Ik heb 3 zinnen en jullie mogen het juiste woordje opschrijven. En let op, het is niet zo dat je altijd alleen een bijwoord moet invullen. Misschien moet je toch de prepositie gebruiken in plaats van het bijwoord. Dus denk goed na. En je kan de juiste antwoorden vinden in de beschrijving. Maar als je het leuk vindt, kun je ook jouw antwoorden als reactie hieronder geven. Dat zou super leuk zijn. Nou, wat zijn de 3 zinnen? De eerste is, ga jij straks nog ergens? Streepje. Het antwoord daarop is, ja, ik ga naar de dokter. Dan komt de tweede vraag, die gaat daar weer over. Ga je dan streepje fiets of lopend? Wat komt daar? Nou, het antwoord daarop is, ik ga lopend. En dan is de derde zin, nou, veel succes er, streepje. Wat zet je daar? Nou, lieve Dutchies to be, dank je wel weer voor het kijken. Als je deze video leuk vond, dan help je mij enorm door het een duimpje omhoog te geven. Als je het niet leuk vond, mag je ook een duimpje omlaag geven. Dat maakt niet uit. Het is een vrije wereld. Als je nog niet was geabonneerd op dit kanaal, dan kun je dat nu doen. Ik ga nu verder mijn koffer inpakken voor mijn reis voor morgen. Oké, tot heel snel. Doei!